In een groot dijkversterkingsproject zoals hier Stadsdijkers Zwolle is het voor ons als waterschap van groot belang dat we stabiliteit hebben, dat we voorspelbaarheid hebben. En dat is voor ons de reden om voor een innovatieve aanpak te kiezen. Samenwerking met een consortium van marktpartijen. En dat noemen wij het dijkteamcontract. En samen werken we aan die voorspelbaarheid en optimalisatie van de kosten. En door vroegtijdig in de voorbereiding al de uitvoeringskennis in huis te hebben, voorkomen we dat het project financieel ontspoort. Samen met elkaar hebben we flinke stappen gezet. De Zwolse stadsdijken vormen een 7,5 kilometer lang, boeiend en afwisselend lint dwars door de binnenstad van Zwolle, een multiculturele woonwijk, industrieel gebied met zowel lichte als zware industrie en een landelijk Natura 2000 gebied. De dijk ligt dus in een druk bezette omgeving en is er heel weinig ruimte beschikbaar om die dijkversterking in te realiseren. Daarbij moet de stad uiteraard door blijven functioneren en moet de bereikbaarheid gegarandeerd zijn. Daar hebben we dus rekening mee te houden in zowel het ontwerp als de realisatiefase. Het project vormt dus eigenlijk één grote complexe puzzel. Een complexe puzzel die niet alleen gelegd moet worden, maar waar ook draagvlak voor gecreëerd moet worden. En dat lukt het beste met een divers samengesteld projectteam. Na de Europese aanbesteding gingen we als waterschap samen met de combinatie Hura Vermeer, Ploegam, Touw, Fugo en ANS samenwerken in één organisatie. Geen gespiegelde teams, opdrachtgever, opdrachtnemer, maar een gezamenlijk IPM-team en we hebben mensen ook gezamenlijk de productieteams. Samen vroegen we subsidie aan bij het hoogwaterbeschermingsprogramma. Samen zijn we verantwoordelijk voor het budget en de kostenbewaking. Dat werkt alleen door maximale financiële transparantie. En dat gaat echt zover als een accountantsverklaring op de kostendragers. De opdrachtnemer krijgt straks de verantwoordelijkheid voor het gemaakte ontwerp. Zo levert de samenwerking het beste uit twee werelden, maar wel met een stevige zakelijke ondergrond, zoals bijvoorbeeld een kostentoets. De marktpartijen zijn samen als bouwcombinatie verantwoordelijk voor het ontwerp en uitvoering van de dijkversterking. Dat we zo vroeg betrokken zijn is zeer waardevol en maakt dat we het ontwerp in één keer goed kunnen realiseren. Daarbij werken we samen met alle partijen en bedrijven in het projectgebied. Zoals hier op deze locatie, waar we in goed overleg met deze twee bedrijven gezorgd hebben dat deze achter de dijk komen te liggen. En door slim te ontwerpen kan dat zelfs op een kostenneutrale manier. Daarnaast werken we op een slimme manier samen met de nutsbedrijven. Zo hebben we de belangrijkste verleggingen al tijdens de planuitwerkingsfase uitgevoerd en daarmee voorkomen we een groot risico tijdens de realisatiefase. Ook kijken we al samen met de waterschapsbeheerders naar het beheer en onderhoud van de nieuwe versterkte dijk. Zo houden we bijvoorbeeld in het ontwerp rekening mee met hoe de dijk zo economisch mogelijk gemaaid kan worden. Het project is in control, ondanks dat we enorme uitdagingen hebben gehad. Zo kwam er een nieuw ontwerpinstrumentarium voor dijken en vlak voor het indienen van de hoofdvergunningen kwam er een nieuw rekenmodel voor stikstof. Inmiddels is er een nieuwe stikstofwet en PFAS staat op de agenda. Door de internationale situatie zijn de staalprijzen geëxplodeerd. Maar juist door deze samenwerking in het dijkteam kunnen we die risico's managen. Zo hebben we op de hoofdvergunningen maar één bezwaar gekregen en daar zijn we best trots op. Voor ons als waterschap was deze aanpak best spannend. Maar de behoefte aan stabiliteit en voorspelbaarheid is echt wel waargemaakt. Mede ook door een stevige zakelijke basis die eronder ligt. Zo werken we onder andere met een onafhankelijk opererende kostentafel die de kosten van zowel de planuitwerking als de realisatiefase toetsen op marktconformiteit. De bereidheid en het vermogen om op deze manier open en transparant met elkaar samen te werken is een verdienste van zowel ons eigen waterschap, maar ook de combinatie. En als ik zie hoeveel energie er nu vrijkomt en hoe trots men met het project bezig is, gaan we vol vertrouwen de volgende fase tegemoet.